Oh, mawala, auntie. Hallo? Makain na ba na? Is dat bijna ja? Jee. Zo beloor je tijd terug. Excuse, auntie? Ja, kies nog. Wie zit je nog recht om die zo recht op mijn kamers in te stappen? Wat is dat nou voor daarmee, auntie? Precies wat ik zei. Meneer die inbreker. Auntie, kan ik nu net alsjeblieft mijn kind gaan groeten of niet? Ik heb gezegd nee. Kom zit. Ik heb een appeltje met jou te school. Jongen, ik wil je nog bij je mooi verstaan. Wanneer je Marina wat je kind wil zien, moet je meisje komen. Blijf buiten. Hoe kom ik dan buiten staan om mijn eigen kind te zien? Want ik zei zo, en die ziet jou of jouw kind zei. Wie zegt je mag en ik kracht gaat, dat zo is toch laat je kind zien. Auntie, kan maar zien, dat wil ik doen niet. Ik doe net wat ik wil voor als ik kom bij ouders zoals jij. Het is dan fout met ouders zoals ik. Die vraag nog. Ik heb gescoord, ik kon dieren jou zien. Je hebt ons zo gefloos. Je hebt zo'n goede rol gespeeld, hè, Mr. Actor. Hij heeft een nieuwe blaadje omgeslaan. Jouw leven is nou schoon. En in meantime, je strikken niet voor een dag gelost. Auntie, ik heb die last van strijden of dingen zoals dat. Ik is net hier om mijn kind en mijn meisje te zien. En ik zei, jij gaat niet ingaan niet. Jij schaamt je niet eerst, weet je niks om jezelf te zeggen niet. Wat moet ik voor jou zeggen? Hoor je met wie praat je, mannetje? Ik praat met jou. Van wat is mijn leven en mijn bezigheid met jou te doen? Ik heb maar Reina daarover gepraat, klaar. En zij zien dat elke keer zo stupid is om te geloven wat jij vader zei. Dank je vader, ik zei niet. Zo lang al je mij gestuurd. Dank je vader, jij. Als je zei niet. Hé, met wie praat jij? Huh? Wat Met wie praat jij? maakt, auntie? Met wie praat jij? Met wie praat jij? Huh? Wat gaan nie aan? Vrij crimineel. Ze gaan aan hoe zeggen ze crimineel. Ze gaan spijt weer zijn. Hé, mannetje, wat wil jij? Maak jouw lucht, zet ik af zoals loodzetting jij. Nou, kom. Ouma, asseblief. Je bent erin lopen voor die ding een les leer. Hé, wie zou dan? Je homos. Spijker, asseblief. Zeg, baby, ik ga gaan. Maar ze beter die auntie het met patty doen. Zij wil al die mensen zat, alsof zij enigszins beter is. Die wacht, hoeveel mensen het al die aangelopen in die dorp van haar kastige business schemes. Spijker, ga nou, ons praat later, asseblief. Je bent erin lopen voor je spijt is. En zij? Je moet luchtloop zijn. Hi daar, Sari van die Karoo. Dank je dat jij hierdie video gekeken hebt en geniet het. Moet niet vergeten, geef ons een like, een comment, een share en een subscribe. Dat helpt mij met brood en kracht. En lotto. Goodbye.